Woensdag gehakt, dag bij slagerij Ashroef. Dan we biggen paar Aladdin dekkelisten. Sa subscribe op een YouTube channel. En volg op Facebook page voor dekkologisch bekeken. De verpleegsters, bejaarde verzorgsters. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. De bus, pick-up, truck en taxichauffeur. De pijpvetters, loodgieters, handlangers. Vakman, te commit you. San tune into SCCN with this. Na een dekkoloog. Afgestudeerd van dekkologisch faculteit. Gespecialiseerd in de dekkologische wetenschappen. Master in dekkologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En Sabrina tak Reynold Kometewane Kontenel. Dekke Willem zingt, het heeft flink geregend. Maar gelukkig hebben wij hier in Suriname een meet-na-logische dienst. Ik zeg bewust meet-na-logische dienst, want het is geen meteorologische dienst, maar meet-na-logica. Want na die logica komen ze je uitleggen wat er eigenlijk is gebeurd. Dus eigenlijk wist je het al hoor. Want je hebt die regen gezien. Je hebt het gevoeld. Je bent tot je kuit onder water in bepaalde buurten. En nu pas komt de meteorologische dienst je uitleggen wat er eigenlijk is gebeurd. Gelukkig dat we een meteorologische of een meet-na-logische. Want nadat het logische is gebeurd, komen zij met hun meeting om je uit te leggen wat het eigenlijk was. De man tak, het was een storing. Dus kan de storingsdienst voor EBS, maar je moet een storing naar een meteorologische dienst, want de ITCZ zo. Wie heeft niet opgelet bij aardrijkskunde? De ITCZ, wat is dat? Wat is dat? Oké, het is een laag luchtdruk. Zo. Nou, je China Eastern, Sumana de man, zijn wel let op bij aardrijkskunde. Maar door een storing in de atmosfeer, de oekis continental Reynold is de, waardoor bepaalde straten nog steeds blank staan. En natuurlijk volgens mij bepaalde mensen wat uur op duikboot om zich te kunnen verplaatsen. Maar gelukkig, ik zeg het weer, gelukkig dat wij hier een meet-na-logische dienst hebben die ons op de hoogte heeft gesteld van wat er eigenlijk gaande is. Zo. Je lasertekening en Volvo. Tapadek. En wawagi nak wan paal. Nee, wan paal nak wan wagi. Want een laatste woord in atordis notak ete. Want meneer Marcel Leeghoofden. Nee, geen Leeghoofden. Wie is man ook alweer? Marcel Eindhoven. Voor EBS kon die een verklaring. Amantak, het komt door de grond. Nou, een lavatory. Het komt door de grond. Dus een groot schuld. De grond heeft niet meegewerkt. Een groot shitak am hora paal. Maar nee, een lusa paal gewoon met een paal fadong. Is de grond. En we moeten de grond hiervoor verantwoordelijk houden. Dus dan kan een groot wind die doro. Dus dan kan de agrowind die man die kan doen pot one pie. Je begrijpt, samen bedoelt dat zo. Only in Suriname. En daarom, ik had dat zeggen, Wani. Mi loopt erna zo te niet een beetje arkie, zie. Luister, hoor, begreep, kijk en verstand. Net die start aan dekkologie dat mi bar aladdin handlanger, vakman. Ik heb het al de massa die in de bouwsector. Want look hoe Miranda, ja, ik heb ook gewerkt in de bouwsector toen ik 17 jaar was. Met roopelswijk. Is dat zo'n dat je toch zo roopie arkino. Dat roopie leer me was aan toen. Amadak Cedric. Alassan. Ze heeft zo 1 meter van beton. Dus if na beton. Ze hebben langer dan 1 meter. Moet het een fundering hebben. Maar met dat maar ook. Dan chimbakroepal onder de osso attack. Go mark look even op zo'n meter. Oh. Dus is sap de orup chimbakroepal. Tap sa de man be pot den fosten osso tok. Oké, dan dat ik kan potie. Zonder fundering. Zeiden het is niet langer dan 1 meter. Plus er zijn meerdere die elkaar de steun geven. Dus osso noma Valentino. Je begrijpt samen bedoel. Nee, je verstaat zou je taxibedrijf in een specifieke kwestie. Maar alle bouwvakker, handlanger, half was, zonder was of kwart was, kan je nou afkwart was schrijven. Je weet dat zolang je pot een betonconstructie,
in agrong en hij sawa meter gualok toe dat wan tak am kis isri. Isri mustai. Grient moest de wan am stort in agrong. Je begrijpt samen bedoel zo. Maar naar alle waarschijnlijkheid dat was de EBS-leiding hiervan niet op de hoogte. Of die grond daar wist niet dat die grond die paal moest vasthouden. Want naar zeggen voor meneer Marcel Eindhoven, voor EBS, dan komt het door de regens. Dus volgens mij kan de meteorologische dienst bij ons meetgamang tak Reynold Bok komen te wanen en tak Apalbo Valentino tap wan Carmelita die websa. Want im gebrek hem naar zeggen voor meneer Marcel Eindhoven. Dan komt het doordat de grond zacht geworden is door de regen en de grond ongehoorzaam is geweest om die paal vast te houden. Dus dat paal kon Valentino tapa Carmelita jongens. Zo. Maar im gebrek hem taki. Naar zeggen voor meneer Marcel Eindhoven. De AHEER-project die zie, zei de man bezit een timing belt dat het tegen januari afgerond zou moeten zijn. Wegens vertraging die zie, dan kan het niet meer in januari, maar zal hoogstwaarschijnlijk wat nog langer duren. Maar ik gebruik hem taki. Haastige spoed is zelden goed. Maar mijn beggie, if wil je de soort staan die zie, doe het zoals het moet. Gewoon goed. Tapa dek. En gelukkig. Nee, echt gelukkig, hè. Dat de man voor het personeel dat voor sluizenbeheer en zo, dat ze hun actie hebben opgeschort. Want met de toenemende regens die we hebben gehad gisteren, dat Reynold komen te wanen, dat bijna in een sapmoro, if nou een passie, if nou een liba, maar if de sluisbewakers bij die actie is, dan hadden we een nog groter probleem. Dus zijn actie is gelukkig opgeschort. Ai boy, dus de Maseta timing belt eluku. Wat zal komen uit de gesprekken tussen het ministerie en de bond? Dat alles aan City Center Bundesliga. Gelukkig, want anders waren we nog meer onder water. Tapa dek. En dan agerleki na awong Jawa blok. Want chimbruya doris e komme doris. Nee, serieus. Want hoe heet dat? De bijna gesuikerde minister. Ik heb het over Mike Noor Salim. Besenkar meneer Nasir Eskat. En takangamantak meneer Nasir Eskat arki zijn gebeurd. Dus eigenlijk, ik wil het niet doen. Mi no ani, maar mi musuwani. Zo, mi musuwani. Dus hij informeerde hem dat hij eigenlijk geen last van hem heeft. Hij doet zijn werk correct. Maar opdracht van hogerhand en mektek amang pot amang actief met een paar nonnen. Dat wil zeggen, hij is nu buiten de functie geplaatst met behoud van salaris. Is hij nu ook een spookambtenaar geworden. Dus kan de Ghostbusters zoeken dadelijk. Je begrijpt, Sam, ik bedoel, Shaggy, nanga mystery mobiel. Isabi toch nee, ana Shaggy die misabi. Oh, je hebt een Shaggy baga. Maar kan je maar voor een mystery machine, een mystery mobiel voor Scooby-Doo. Olongo zoeken meneer Eskat dadelijk, want Arki, hij is nu ook een spookambtenaar geworden. Niet omdat hij een Jorks of een loslopende Jorka heeft gezien. Nee. Niet dat heeft hem tot een spookambtenaar gemaakt. Het verraad de verraders. Zo. Arki, zie, luister, hoor, begrijp en verstand. Meneer Nasir Eskat, die een preek hield bij de verjaring van de PL, de Perjaya Luhur, is na zijn preek buiten functie gesteld voor het gebruik van het woord verraad. Want naar zeggen voor een predikant is hij is een oestas. En oestas, dat is een voorganger in het islamgeloof. Lijkt voor op de voorganger naar het christendom. Lijkt voor op een pandit naar het hindoeïsme. Precies zo op oestas zo naar een moslimgeloof. Nee, mijn moesbroking met je verstaan precies. Dat is gebeurd. In april. Voor Oestas DC heeft hij aangegeven dat in het 20-jarige bestaan voor Perjaya Luhur, dan heeft hij vele gezichten gezien. Niet hij, maar de partij heeft vele gezichten gezien. Ik ken veel gezichten, maar ik kijk niet met plezier zo.
Want enkele van die gezichten, Arki, je begrijpt wat ik bedoel. Want na zeggen voor a oestas, Nasir Eskat, dan ook toe a gezicht voor verraad. Met nanga PL. PL heeft ook dat gezicht van verraad gezien. En het woord verraad heeft de verraders verraden. En dat direct de verraders at die brong. Dat de man tak nee. Luko no wakti. Kuf kafisatie komen te wanen. Dus kort bakka aprik. Dat hij dat gelijk de gesuikerde. Nee, de bijna gesuikerde minister Mike Noor Salim. Zijn kar a oestas. Nasir Eskat. Tak arki. Luko si. Hoor, kijk, begrijp en verstaan. Ik wil niet, maar mi musuwani. We gaan je buiten functie moeten stellen. Zo. Naar zeggen van Paul Salam Somoharjo. Dan mag geef aan dat dit nou een handeling uit frustratie. Want sinds 1 december. Die PL per Jaya Luhur geeft aan dat de man aan tot de Prasoro partij. You can take the zetel, but you cannot break the partij. De ama geeft aan dat een Wongjouwe gemeenschap. Napal ete baka PL. En dat waren die opdrachtgevers van Sapoenetje boos. Want de man tak het kan niet. Het past niet. En het hoort niet zo. Want jij bent HVB. Die hulpjes van Bout. De honden van Bout. Nee. De hernieuwingen en vernieuwingsbeweging Schuiver. Hoe heb je die mensen niet hernieuwd? Hoe hebben ze niet hervormd? Hoe hebben ze niet vernieuwd en bewogen naar deze kant? Want je hoort het al, de hulpjes van Bout, de hernieuwing en vernieuwingsbeweging. Dat zijn de hervormding, de vernieuwding, de beweegding komt met NDP. Hoe kan het dat Paul Salam Somoharjo met zijn PL zo'n drukke vergadering heeft? Sapoen, wat doe je eigenlijk? Sapoen? Hoe was het zo druk? We dachten dat al die Wongjouwers al bij jou waren. Wat gebeurt er met je? Zo. Dus naar zeggen voor Paul Salam Somoharjo. Dan na akuf kafisatie die komen te wanen. Doordat aman koshitak na more people en doordat hij na PL en gekoef kafiseert. Dat de hulpjes voor de HVB'ers ben de van mening dat nee, de man bigi shut de man voetu. Want is ook aan meneer Nasir Eskat aangeboden om directeur van Binnenlandse Zaken te worden op 1 voorwaarde. Takaman bem kona ini nyang en dringi. Kona ini nyang en dringi. Dus hij zou zijn lidmaatschap van de PL per Jaya Luhur moeten opzeggen en lid worden van de honden van Bout van HVB. Maar meneer Eskat geeft aan, hij is oestas. En als oestas voorganger bij het moslimgeloof, dan zou het niet netjes staan dat hij om een positie de PL zou verlaten. Zo. Maar aprik, sa oestas dis horlas. Na PL 20-jarig bestaan, de ama geeft aan dat in den 20 jaar PL per Jaya Luhur Shira Eastern Wallofessi, die amantak ook het gezicht van verraad. Dat woord verraad den verraders. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En abroeiadores in a bussector nokabaite. Want lek va meneer Edmund Dun das begeeft aan. Dat eigenlijk walo broeiadores en commodores na a lang tijd den dus. Aan een november des aan komen te wanen. Na long time ago. Want im gebreken meneer Edmund Dundas is bushouder sinds 1987. Nee, want mi beheer maar op de radio bebar. Takama tubus nomo. Isabi toch nee, dus komt melda man dat jij rond. Zo man, sabi dus komt tegen de man. Hij is sinds 1987 bushouder. Nee. Nou, mijn kinderen doen dat. Maar tegen de man direct. Dus hij is aan een noa man dina san. 1987, toen was ik 7 jaar oud. Dan maar op een bus bij. Isabi dus, nee, je begrijpt wat ik bedoel. Dan ben ik maar naar zeggen voor meneer Dundas. Dat in de 32 jaar. Dan nog een keer verandering nog komen te wanen. Want schreef als koud die ben nakama aboete voor het niet stoppen bij een bushalte. Die is nu in rang zo hoog bevorderd. Isabi dan tak amang gro in het systeem. Takamas do aan de overkant van man. In een bespreking nou. Dan mij berekent dat wachtie. Die begiremas bij de MSD. Dan luka man nou jongen dat zijn doen. Maar nee, je begrijpt wat ik bedoel toch zo. Wel im geberekend dat nou een enkele verandering nog komen te wanen in een heerbussysteem. De haltes no de. Plus een boom belangrijk zijn samen met Edmund Dundas geeft aan. Check die statistics. Oh, Samtaki. Check de statistieken. Niet sta en tekik. Nee.
check de statistieken. Isabita, en voor check die statistics, like van Big Shack ben taki, dan moet je die cijfers hebben, toch zo. Eigenlijk wat dus mij begin lafu. Want de era wordt cijfers, dat ik gebruik dat oshi met die cijfers moest de. Maar dan zeggen voor meneer Edmund Dundas, dan PLO, aan de instanties dat moet zorgen voor die cijfers. Maar if you look at een Bundesliga, dat eigenlijk een ministerie voor TCT saabede toen, maar nou na transport dribga owe, dat volgens een ministerie komen te worden naar een beleid, voordat je aanpassingen gaat brengen, voordat je veranderingen gaat brengen, moet je dat kunnen doen op basis van de statistieken, op basis van de cijfers. Dus dat Dundas geeft aan dat if actie no de directeur, mevrouw Joyce Blokland, die vandaag jarig is, piep, dat kunt u me zeggen hoeveel mensen verplaatst worden met de bus? Dat weet ze het niet. Oh, dat meneer Dundas bedoel. Dus te iemand met beleid, dan moet je beleid maken op basis van data. Heb je die data? Oh, we Clifton Amoida. Die best doen in een programma dat je naar een weemtellig bronvermelding verplicht. Geef aan dat meneer Dundas geeft aan dat je klopt als Maku. Het is waar dat er geen data is dat Dikke Willem zingt. Er is dus niet onderzocht, niet cijfermatig onderbouwd, dat vawaka disna a situatie en we kunnen het zo aanpakken. Maar lek stap vast zijn en goin sernanja, brip brap, fawe draya kondre, brip brap. Dus brip brap de man komen te wanen naar een maatregel, maar naar zeggen voor meneer Clifton Amoida, dat eigenlijk een bedoeling bent dat de PLO dit cijfermateriaal zou moeten aanleveren. Maar dat was een heel verkeerde keus. Dat gaf hij zelf aan. Want je hebt zoveel onderzoeksinstanties. Je hebt het Anton de Kom Universiteit. Ze kan doen een onderzoek. Je kan Sabrina precies. Sana de statistics. Wat zijn de statistieken? Want je moet die data hebben. Je kan geen beleid maken uit het hoofd. Trouwens, ja, je kan het wel. Maar dan noemen we het briep-brap beleid. Zo. Dus dem gebruik hem taki. Naar zeggen voor meneer Dundas dat een probleem zat in de bussector. Aan in november den komen te wanen. Ze zijn niet van nu. Na long time ago. Sinds 1987 samen bij rijbus. Te kom ik nou. Tangen hoe de bushaltes nodig. En tot en met nu toe. De man heeft behoorlijke data. Voor kan Sabrina precies. Om mensen voor een volksmuziekschool. En movement toe. Via een Sub-Zero. Hoeveel mensen gebruik maken van de bus. They never had the statistics. Nooit debat de cijfer. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En Buju Banton, Lucinda Dikke Willem zingt, you can walk like a champion, talk like a champion, hoor is bang. Want een noodkreet voor de bewoners voor een Hannaslus project, de nieuwsmeijer in een bakkaloto dat we wel eindelijk desmako arki ding. Want vroeger, die busroute, voor desma bekend ticket was Sub-Zero, dat is mijn baby play Buju Banton. Non-stop turn and twist, walk like a champion. De baby waka bakasi, waka like echte waka man. Kon Dorothy na een oud project pe wel a bus bij Dorothy. Dus ik gebruik hem taki. Naar zeggen voor John welke John Mahadeu zien. Dat een voorster voor PLO en ik bekend. Dat een nieuw busroute in Dorothy. Maar in op Paisandu 2,15. No je Paisandu 2,35. Omdat een Sub-Zero dat die een bus dat me bedoel in Dorothy. Te in een baktrak. Te in een bakkaloto voor een Hanna's Lust project. Dus een noodkreet van de buurtbewoners daar is eindelijk gehoord. Dus maar bij Wery tak la libisuma moede so waka. Echt, de ben waka dape te voet. Maar gelukkig een oplossing kon Dorothy. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En hij weet nog net genoeg. Zijn naam zegt het al. Ousmane Wang Sabesari. Ousmane 1 weet genoeg. Maak bekend dat het TWK die we kiezen in december. Want misschien losma. Bige download a herschema voor Damaru. E luku pe psycho e play. E check luku if combinatie 16 e kong. If corona bent e kong. E check waar en waar gaan ze spelen. Meisje mi no mis no wang. Er gelijk meere den stint tangan ook ba. We arki. Na zeggen van Ousmane. Ik weet genoeg. Ik heb het over Ousmane Wang Sabesari van de KTPI.
Koniki New Style is aan de old school. Maar New Style, dan maakt hij bekend dat a TWK die des mau kisun sing in amon december. Ano chillen im chillen. Nee, anof go chillen. En of go sing it tak alla day na feesten day no so. You probleem, non dem mi probleem. Want naar zeggen voor meneer Ousmane Wang Sabesari. Dat geeft hij aan dat a TWK tot water komt. Nee, a terugwerkende krachtsentiment die des mau kisun sing in de maand december. Dat die mensen moeten gebruiken om die rij- en voertuigenbelasting te betalen. Oh? Je redt de churi. Is er een machader? Je redt de churi. Mensen, Arki, no, me mag takken toch. Arki, nee, even serieus. Even ernstig. Als je dat geld krijgt, die TWK, enough longo bij Sportvellig. Nee, enough longo bij nieuwe gordijnen. Enough buy one new wasmachine. Nee, begin je rij- en voertuigenbelasting gelijk te betalen. Ik ben ernstig. Nee, ik niet. Ik zeg dat. Dat zegt meneer Ousmane. Ik weet genoeg. Wang Sabesari. Nee, 1 weet genoeg. Wang 1. Ja, 1 weet genoeg. Wang Sabesari. Dat aan mij geeft aan. Dus dit is een sentiment. En no chillen im chillen. Nee, na paisan doe een rij- en voertuigenbelasting gelijk. Je leesaantekening en Volvo. Tapadek. En Tief Kaboni uit. Ik bedoel, Kevin Koniki, voorzitter voor NJP, bestel een belangrijke vraag. Wel leest op FB en ik had hem ook gevraagd. Wat bedoelt hij eigenlijk? Is de jeugd in Suriname onafhankelijk? Weet ik nog, if je tijd niet mouso en je nooit huur hebt betaald. Wanneer we praten over beleidsdingen, zit rustig. Nee, gebruik wat frisse lucht. Ga een beetje Joule spelen. Speel trappenvoet zo. Maar in gebruik hem taki. De leiding voor het Nationaal Jeugdparlement op de laatst genadeloze benadering van de vakminister van Sport en Jeugdzaken. Werd het nee, we hebben nog geen enkel geluid laten horen. Dus meneer begreep me dan wanneer gaan jullie wat geluid laten horen? Hebben jullie een nieuw geluid, oud geluid of nog steeds datzelfde storend geluid? Wel, im gebruik hem taki. In atori voor een jeugdparticipatie. Luku burgerparticipatie. If you want to me, you want buy one boom burger, you want een sweet burger, dan moet je bij lekker zijn. Maar jeugdparticipatie, dan meneer Kevin Koniki voor het Nationaal Jeugdparlement in gesprek met de hele meneer voor de tweede keer. Ik bedoel, de president Desiree Delano Bouterse, dan maar leg want toe knelpunten voor. Naar zeggen van Koniki, dan maar geef aan dat op 13 november 2018 de leiding voor een Nationaal Jeugdparlement bij een onderhoud naar minister Lalini Gopal van Sport en Jeugdzaken en ook toe mevrouw Rachel Koningsbloem, Kingflower, Pinas, ben erbij. En hij heeft gewerkt dat het tak over een verkiezingsdatum sabim komen te wanen. En daarom mitaki. Wanneer jongeren niet zelf bepaalde zaken kunnen bepalen. En ik had die minister ook gezegd. Wanneer kinderen spelen, moet je niet bemoeien. Laat ze spelen. Als gaan zeggen, zie je toch, je bent voer, je bent naar je moeder gegaan. Omdat je bij je moeder bent, je bent vriendje hoor. Je is vast aan een gokbatok. Laat de kinderen spelen en hinder ze niet zo. Maar in gebreken taki. Doordat die minister voor Sport en Jeugdzaken ben Juk en Vingagui naar papa even, dan waren die kinderen boos. Ze waren gekoefkaficeerd. Uit die vergadering zijn de onderstaande besluiten voorgevloeid. PANJP geeft aan taki luku uan bepaalde sangotrafasi. Het proces van kandidaatstelling voor de verkiezing van de SDG CARICOM sportambassadeurs moet geheel opnieuw starten. En dat in gebreken naar actordis ben kon gebeuren, waardoor Edgard Sampi ben kon Audrey Leonard, en ben kon Dorothy aan leeftijd, waarbij hij niet meer mee mocht doen. En misref ben tegen man. Edgard, laat dat ding. Ga ernstige dingen doen. Nou, nee, serieus, laat dat kinderspel. Ga ernstige dingen doen. Wel, in gebreken dat want trappen sa Kevin Koniki ook toegeeft aan de jongeren die al reeds kandidaat zijn, die krijgen geen vrijstelling om niet weer door de screening heen te moeten gaan. Dit standpunt is niet aangenomen door het NJP. Zo, we arki zei de arki no. De jongeren die reeds door de screening waren, zullen door de factor leeftijd buiten de boot vallen. En if asanda deso, dan moeten zij toch gehandhaafd worden, omdat eigenlijk een datum bij City Center van tevoren, man bibem tegikba, taka koep die taekwondo Bundesliga, alleen onbepaald
bepaalde jongeren eruit te hebben. En Asan Luk, dus no de, dat Kevin Kontifi, Kevin Koniki, voorzitter voor het jeugdparlement, Koshina Eastern, tak nou al from a distance de man taekwondo. De jeugd heeft een stem. Wij ben en blijven benieuwd. Tapa dek. En you sabri nakba, tak na 22 december werd wij in Mango a stand-up end of the year decologisch faculteit. En dat je tik je decologisch bekeken trui naar Readytex, cool en relax. Je leest haar tekening en Volvo, with die ben de decoloog, afgestudeerd van decologisch faculteit, gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Master in Decologie, EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.